Lekker zou je Ik is een mindreader. Ons koek. Een mindreader. Maar als iemand zijn mind raakt, dan kleiner. En ik praat niet van een kleine bikini. Extensively klein. Ik bedoel zo, bro. Nee, half. Hij lijkt zo. Je moet zo doen. Crazy, bro. I bet. Ons weet het er al lag. Dat is crazy, bro. Ja. Kijk Hij hier. wist niks. Kijk, hoe meer jy iemand se mind probeer lees, raak jy al hoe blinder my man, jou oë. Zeg maar gezien. Zeg maar gezien. Ja, ik heb een bron voor me, maar ik lijk ze van. Tot Ik vind het liefst iemand zijn mind, no? Hm? Hij kan zeggen, maar ze kan niet, ze kakjes dus uit dit blijven niet aan. Want ze doet je Het loeren niet zo. Kijk, ik kom hier aan bij Wonderland, nee, bij Wonderland. Misschien wat ik kaartjes zo iets doen. Zie je, Hij zit vast, bro. Nou, kijk, ja, bij Wonderland, misschien wat die kaartjes zo iets doen. Hij gaat zo lang uit, bro. Hij gaat niet zo. Om de derde medal. Of hij volgens hebben bij Brito's of zo. Dat is wel lang, bro. Ja. Dat is crazy.